Kinderen maken kennis met techniek. Open dagen Vivara. Het is vandaag 11 april. Dit is het Pelemaasjournaal. Roy on the Beach wordt dit jaar toch niet georganiseerd in het centrum van Venray. De reden hiervoor is dat het Schouwburgplein al door Venray Muzikaal Totaal is geboekt. Hierdoor vindt het beachvolleybaltoernooi weer plaats op het parkeerterrein bij Sporthal de Wetteling aan de Zuidsingel. De opzet van het toernooi is dit jaar anders. Elke dag dat er gespeeld wordt, is er een andere competitievorm te zien. De aftrap is op vrijdag 21 juni met een bedrijventoernooi. Zaterdag 22 juni wordt het 3-tegen-3 beachvolleybal gehouden. En op zondag 23 juni is het strand vervolgens gereserveerd voor de deelnemende teams in diverse Nivobo 2-tegen-2 competities. Basisschoolkinderen kennis laten maken met techniek. Dat is het doel van het Techniekplein. Zagen, meten, roeren en bouwen. De leerlingen van groep 7 van basisschool De Keg draaien er hun hand niet meer voor om. Tijdens de les bij het Techniekplein worden de kinderen enthousiast gemaakt voor de wereld van de techniek. En dat is nodig, want er is een tekort aan werknemers in die sector. Basisscholen in Venray kunnen zich nu inschrijven voor lessen op het Techniekplein. We hebben nu dit jaar volgens mij 4 of 5 verschillende scholen die hier komen. Met verschillende groepen ook. De Keg komt hier zelfs met 4 groepen. Maar we willen er in de toekomst naartoe dat eigenlijk alle scholen van SPOV hier naartoe komen. Want er zit een flinke uitbreiding zit er aan te komen. Een lokaal wat we gaan verbouwen. Waardoor we ook meer groepen de mogelijkheid kunnen bieden om te komen. En waarom is dat? Want we hebben hier in Venray ook al kiestechniek bijvoorbeeld. Ja, kiestechniek ziet er naar uit dat dat komt te vervallen voor de scholen. Wel dat ze er met de kinderen nog naartoe kunnen, maar dat we met de scholen naartoe gaan, dat ziet er niet zo florisant uit. Dus het ziet er naar uit dat kiestechniek ook gaat deelnemen in het Techniekplein. Daarom leren de kinderen tijdens het Techniekplein wat de sector techniek hen te bieden heeft. Het blijft een heel groot gat zitten bij techniek. En dus we willen dat meer kinderen ook de techniek ingaan. En het is niet alleen maar met handen werken, maar ook heel netjes, zorgvuldig en met het hoofd werken. En dat willen we de kinderen ook laten zien dat het veel meer is dan alleen hout of bouw. Maar techniek, dat blijkt soms toch nog wel lastig. Wat zijn jullie hier aan het maken? Een shampoo. En lukt het? Nee. Nou, bij Robin niet. Nee, dat niet. Want hoe moet het er eigenlijk uitzien? Een beetje... Zo achtig. Alleen, bij mij lukt dat niet echt. En wat ga je nu doen dat het dadelijk toch weer goed komt? Zout of water erbij doen. Meestal helpt dat wel. Nou, Maaike. En kun je mij eens vertellen, wat heeft shampoo maken nou met techniek te maken? Nou ja, shampoo hoort bij chemie en chemie hoort dan weer bij techniek, zeg maar. Na shampoo maken leren de kinderen ook bruggen bouwen, vloeren leggen en metselen. En hoewel dat lastig is, helpen de vrijwilligers om de projecten tot een goed einde te brengen. Wij zijn een toren aan het maken. Dan leer je om iets steviger te maken. Want als je alleen niet zoiets doet, dan valt het meteen om en zo niet. Dat leren wij dan hier. Het Techniekplein is nu 1 keer per week geopend. Vanaf volgend jaar komt daar nog een extra dag bij. Er komen 5 woningen op de locatie van het pand De Hork aan de Valkenkampstraat in Oostrum. De gemeente heeft hierover een deal gesloten met bouwbedrijf Teunissen uit IJsselstein. De voormalige kleuterschool deed dienst als peuterspeelzaal en thuishonk voor de inmiddels opgeheven jeugdvereniging ADOR. De gemeente maakt al eerder bekend dat De Hork, gelegen midden in een woonwijk, gesloopt zou worden voor woningbouw. Met het gemeenschapshuis en de watermolen beschikt Oostrum al over 2 gemeenschapsaccommodaties. Het in stand houden van De Hork zou vanwege het beperkte gebruik en de noodzakelijke renovatie te duur worden voor de gemeente. Bouwbedrijf Teunissen had nog een bouwclaim te goed. Die kan de gemeente nu inlossen. Niet het gehele perceel van 2000 vierkante meter wordt bebouwd. Ongeveer 600 vierkante meter wordt ingericht als openbare ruimte. Aankomend weekend houdt Vivara in samenwerking met de inwoners van Vierlingsbeek open dagen in de nieuwe natuurtuin. Vivara verkoopt alles op het gebied van natuur, vogels en tuinen. Het bedrijf is van Venraynaar Jan Thomassen. Dit weekend zet Vivara de deuren open voor geïnteresseerden.
We zijn 2 dagen lang hebben we eigenlijk open huis en een beetje opening van de tuin. Het is geen officiële opening, maar de mensen mogen wel voor de eerste keer echt de grote tuin in. We hebben ook de Floriadehut, hebben we eigenlijk daar afgebroken. En die hebben we weer in Vieringsbeek keurig opgebouwd, althans hebben we geprobeerd. Als de natuur nog een beetje meespeelt, dan hebben we 2 mooie dagen, want het belooft in ieder geval mooi weer te worden. Er zijn zaterdag en zondag allerlei standhouders aanwezig en er is live muziek te horen. Bekende namen Nico de Haan en Marijke Helwegen komen dit weekend ook naar de open dagen van Vivara. De inwoners van Vieringsbeek verlenen tijdens het weekend hun medewerking. Het dorp wordt er dan ook sterk bij betrokken. We zijn een poosje geleden zaten te praten met de bibliotheek van Vieringsbeek. Die hadden wat financiële problemen om alles overeind te houden. Dan hebben we eigenlijk bedacht dat we gezamenlijk op gaan trekken en Vieringsbeek meer een natuurdorp van maken, of die al laten zijn. Ze hebben natuurlijk een prachtige achterrand liggen met de Maasheggenroutes. En daar hopen wij een invulling aan te geven met onze natuurtuin erbij. Als we het allemaal samen gaan voegen, dan kunnen we daar zeg maar, een nieuwe attractie voor maken voor de regio. Na de open dagen is het terrein op donderdag en vrijdag overdag geopend en vrij toegankelijk. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 12 uur 's middags. Vrijdagavond is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Morgen is het half tot zwaar bewolkt. Er zijn enkele pittige buien met hagel en onweer. Tijdens droge perioden en opklaringen wordt het 's middags zo'n 13 graden. Ik wens u nog een fijne avond. Graag tot ziens.